De Tweede Kamer tem diferente audiência para o qual está juramentação que está para primeira para dia 2 de julho. Já o mainta iniciar para o qual está o Ministério de Binnenlandse Zaken en Koninklijke Relaties, pois esta estrutura interior como também relaciona de reino. E de subanda também Zoltz Zabo estava presente durante audiência, mas bem uma audiência no lugar de debate, tem várias perguntas na sala relacionadas com sua carteira para o qual é parte de informática e ICT. Alguma pergunta mais brevemente para o qual está a situação de relacionamento de reino. In ieder geval een constructieve samenwerking. Wat ik al eerder heb gezegd, ik ben er ook al geweest. Maar dan ging het om een militaire oefening. En ik keek ook naar wat andere zaken. Ook de spanning toen met Chavez in die tijd. En ik ga wat ik hier ook heb gezegd. Ik ga eerst met de ambtenaren praten over de dossiers. En dan ga ik daarna zo spoedig mogelijk een ticket regelen om die kant op te gaan om de mensen te leren kennen. Welk eiland heeft u vorige keer bezocht? Curaçao en Sint Maarten. Is er draagvlakte tussen de NSC en de PVV wat betreft deze portefeuille? Ja, absoluut. Anders was ik niet gevraagd, denk ik. En dan was die portefeuille er ook niet geweest. En ook in het hoofdlijnakkoord staan positieve zaken vermeld. Dus. Wat verhoudingen zullen we kunnen zien dat er verandering kan blijven komen voor de eilanden? Qua veranderingen in de postuur van de PVV zelfs? Ja, nee, dat is veel te vroeg om iets over te zeggen. Nogmaals, ik moet mijn eerste gesprekken nog voeren. Het is allemaal heel nieuw. Dus, en nogmaals, ik ga met een positieve houding naar de eilanden. Pergunta te queda com também duna mais contenido na lo qual é o único centro que tem em reger acordo para o qual é Island de reino holandês duna contenido aqui e hasis aqui uno que quizás Island lo valora mirando a postura do partido PVV. Este é a nominar Sol Sabo para a função de staatssecretários de relacionamento de reino. Movemos com seguro aqui na Den Haag, nós vamos seguir de cerca, mirando que já acaba, falta pouco para a juramentação e pronto para mirar quem tur de parte Aruba, seja da coalição ou oposição, lobbying aqui, para aqui introduzir na mesa, na gabinete novo de Dick Schoof. Amita Marco Espinosa, voor de Den Haag, Holanda, para 24horas.com. Nós, daar promê de notícia.